Goedemorgen. Johan, een bijzonder slieplakje hier. Goedemorgen. Ja, sorry. Ja, sorry. Ik kon nergens slapen, meneer. Gisteren liep ik langs de gaas. En ja, ik had een plek nodig om te slapen. En dan ben ik eigenlijk hier terechtgekomen. En hoe slaapt het op een kerkhof? Ja, ik dacht eigenlijk dat het rustiger zou zijn. Alleen die klok hier achter me, die slaat om het uur. Om het half uur. Maar ja, verder ligt wel lekker. Nou, ik kom uit Den Haag. En ik wou een actie doen die eigenlijk nog nooit iemand heeft gedaan. En dan om aandacht te vragen voor daklozen in Nederland. Dus ja, ik loop 2000 kilometer langs de grenzen van Nederland. Langs de hele kustlijn. Ik heb Den Helder al gezien. Enkhuizen, Volendam. En ja, daarna ben ik weer langs Almere omhoog gegaan. En ja, dat doe ik als dakloos persoon. Dus ja, ik slaap ook buiten en zo. En alles wat ik heb gekregen, heb ik of gesponsord gekregen... of gekregen van mensen die ik tegen ben gekomen onderweg. Maar dat klinkt nogal als een avontuur dit. Ja, het is leuk. Het is echt het is leuk. Het is een aanrader voor iedereen eigenlijk. Waarom? Ja, zeg maar, hier word je man van. Je leert overleven met niks. En ja, je gaat echt een beetje een andere kant van het leven leren kennen. Nou, wat heb ik allemaal gekregen nou? Slippers, gevonden op het strand. Een broek van moeder Tineke uit Urk. Heb ik altijd bij me. Zo, ik ga gewoon mijn hele tas voor jou uitpakken, joh. Handdoek, ook gevonden op het strand. Even kijken, wat heb ik hier nog? Ja, capuchonnes. Maar loop je de hele tijd op blote voeten? Was het maar zo'n feest dat ik minder last van blaren? Nee. Ik heb geleerd, ik doe gewoon altijd mijn schoenen uit, want het ruikt... Ja, dit... Jongens, wees blij dat er geen neus op die camera zit. Echt waar. En ja. Nou mag ik wel alles gaan inpakken. Goedemorgen. Is dit Goedemorgen. een actie of zo? Sorry mevrouw, Hè? wat zegt u? Wat zijn jullie aan het doen hier? We zijn aan het filmen. Oké. Moest het speciaal bij een kerkje zijn? Ja, ik ben met een project bezig. Ik loop 2000 kilometer langs de grenzen van Nederland. Oké. Als dakloos persoon. En dan slaap ik ook buiten en zo. Dan heb ik mijn spullen allemaal netjes aan het inpakken. Ja. En ik wil eigenlijk aan Nederland laten zien hoe het is als dakloos persoon. Want heel vaak mensen denken alleen drugsverslaafd. Ja. Maar ik wil eigenlijk aantonen dat mensen als u en ik ook gewoon dakloos kunnen worden. En zo kom ik dus allemaal hele leuke mensen tegen. En nou mag ik een bakje koffie drinken bij mijn vrouw, is toch geweldig. Nou, even mijn slipjes nog opruimen.